dat hij dat. Ja, is dat zo? Zitten er al vogels in de boom? Ja. Dan ben je waarschijnlijk die protten. Zal ik het wel, prottes? Ja, nou, ik ga even kijken hoe dit ding. Nou wel focust. Die worden wel bejaagd. Kijk, die. Ik kom nog wat bij. Ja. Sperwer die zit er ook nog weer tussen. Ja. Ja. Hier. Ze slapen dus in dat riet en dat is gewoon omdat het, zeker dat natte riet, dat is gewoon veilig 's nachts. En dan op één moment besluiten ze in één keer om te gaan zitten en in 1 minuut ligt alles in het riet. Wij zijn jong de tjustere nacht van het jaar. Dat is de nacht van de nacht. De tjusterste nacht. En dan hebben we dit hier altijd. Nou, hij doet het net. We hebben al honden, we hebben er 2 alleen, we hebben er 300 zoveel mensen. Ja. Maar wij verwachten jong echt wel aardig wat. Ja? Ik kan maar tweede verhaal verteld worden. Hè? Leven volle 4 van de rouwe, yes, je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hallo. Hoi. Maar deze mensen zullen we zo meteen het wat op en het donker in. En we zullen zien wat het gebied 's nachts is te brengen. Want iedereen kent het gebied natuurlijk wel maar jacht. Alleen de nacht op het wat is onbekend voor de meeste mensen. Voor mijzelf is het ook nog net heel bekend, dus voor mij is het wel spannend wat we alle zien zullen. Dus dat zit er eigenlijk te gebeuren. En morgen zo goed ik wat die weten. Dus dat is ik mooi. We pakken eigenlijk een hele werkdag mee, ligt dan krekkels om. Dus net een hele lachte dag, maar gewoon de nacht. Doe is mooi achter klaar zo. Ja, doe 6 de potjes, 10 voetstappen, 6 te werk. Want zie wij maar de hele route daarachter die kijk naar gaan, hè? Maar er komen haast gewoon u te helpen. Ik betrouwd met een maaie van Oeren, Piet Visser. En die zijn met hem, die loopt sterk in de tjoenerij. En daar had ik een hele putte verhaal daar, van mij gekregen. En mijn huid loopt er direct boven in. Die heeft een hele putte hoe stroep te vallen, door die bestaan net. Wat ben dat dan? Dat bevallen die in de stroept. Stroep te vallen. Daar jent het door een zekere Wopke. En Wopke kwam er echt van horen. Ik zei de naam net gehoord, want dit ben naam betachte naam. En dan gaat die bedonker hier aan de kop van de dik. En dan roept ze van uit de waai. Oh wij meer, ga voort. Want ik kan hem omtoveren voor een grote zwarte spin. En een stroep te vallen. En dan vlees je helemaal longens. Nou, de mensen zijn al bang.
Hier, die gaan naar beneden, zie je het? Oh, een zwarte club daar, hè? Dat is zo mooi. Er is gewoon geen lucht meer. Goh, ben je er ook. Heel mooi. We hebben een noordoostelijke wind, hebben ze beloofd. Nou, wat ik eigenlijk gewoon wil doen. Het is nu nog opkomend water. Het is om 10 uur is het hoog water. Dat betekent het eerste stukje hebben we nog stroom tegen. En dan wou ik gewoon ons met de wind en de stroom gewoon een stukje richting Vlieland-Terschelling laten drijven. En dan gaat het anker erin. En dan staan we om 4 uur vannacht staan we droog. Wacht het mooi af, ik hoor het wel. Ik hoop je dat het Sadonkerwit, dat is echt letterlijk geen halfregenkistje, dat kan. We weten dat we in een enorm leeg gebied zitten, maar we zoeken het net meer. Dus het komt ook een soort van een mysterie komt er doorheen. Want het is een tijdloze plak eigenlijk. Hij neemt deze, maar hij is sterk. Obelix gaat er. Kom op! Dikke duurt. Richting Oljaan, hupsakee. Dan ben je er hier staan. Wopke hier die. En die wie net al te alte. En dan gaan je jongens op een fiets langs. Net alle jongens, maar gaan op een fiets langs. En dan roepen uit de waai. Ik jaai hem skelloos. Skelloos. Maar stem maar even in de lezen wat Wigger is. En dan moet Wigger even hier boven voor dik lezen. Je kan nou wel even niet in. Weer, doe hem even over. Ik dacht het wel. Door de bietse die eruit. Wat ben je glad? Ik ben al op de sabel. We kunnen altijd hier en daar er nog even één tussenuit halen. Hè? Maar de potjes zijn heel warm. Denk dat goed dan. Ja, daar Ja, zijn ik ook ga een met paar al die best wel dicht bij elkaar, die kunnen ook nog wel. Nou, Jacob had er net bij me denken. Zo, dan gaan wij naar de Pieta. En dan hebben wij er maar niet op. Ik heb alleen de Willem Jacob, de chatter, verdringen uit het dokje. Er is gewoon nergens ter wereld zo'n groot getijdengebied als hier. Je hebt in het Midden-Oosten heb je nog een plek waar het, als het laag water is, waar je kunt lopen. In China heb je ook een getijdengebied, maar nergens zo groot als hier. Het is echt uniek.
Ook als we dan met weinig wind proberen te zeilen en daarna voor anker liggen en dan de stilte horen tussen de geluiden. Dat vind ik mooi. En dat kan hier, dat kan niet in de Randstad. Nee. Lager. We zoeken een reflectortje en een tonnetje. Het fietspad van de Waddenzee. Het is hier een van de donkerste plekken van Nederland. Dus wij zullen hier meer sterren zien dan dat de meeste mensen in de rest van het land zien komen op een trodde wiekse dag. Indrukwekkend. We hebben het 1 keer meegemaakt. Ergens onder Vlieland, dat we droog waren gevallen. Dat je het wad opstapt en dat het oplicht. De bacteriën, volgens mij zijn dat. Dan heb je als het ware een disco op de vloer. Gewoon van lichtjes die oplichten. Van beestjes die oplichten. Ja, dat is zo'n bizarre, mooie ervaring. Nou, dat is mooi. Je 50. Dat maken we, hè? Wat is dat nou? Ik ben even peilen, even zien hoe diep het is. Want het moet net te diep wezen, dan vallen we net droeg. Maar dan maak ik zelfs wat wetter om het skipbluwen staan dat we wel weer fut komen morgen. Dus, maar hier ligt het goed, dus we zullen hier het anker erin gaan. Het is nu 11 uur, denk ik. Dus over 3 nije tijd. Ik geef denk ik het wat op, zoiets. Doen we dat? Nou, het mooiste verhaal wat dan echt werkelijk weer en wie een verhaal weer dat weer van Sjouke Vaderloos. Sjouke Vaderloos maar de houten poort. Die man dat weer een hele aardige man en die winnen op oren in een van die 3 viskershuisjes. Waar de kassa staat, zei maar daar winnen het. Daar heb ik hem heel goed kennen. En heel aardige man. Vriendelijk als wat. Hij hier nog 2 broers. Blinde Volkert nemen ze die in, want die wie blind. Die is later naar Bartholomeus gegaan. En die kon griezelig accordeon spelen. Doe stoer vaderloos, die van vaderloos die stoer. En hij hier een hele bescheiden begrafenis dat die in de vroeger. Die voert die net mee. En een paar dagen daarna. Toen dachten ze van, nou, die poort moet ik maar voor. Die poort die ging net maar in de kisten, die smeerden ze hier achter de dikdel. En een paar dagen later, 4 dagen later, dus zeiden ze van, nou, Sjouke die poort laat ik achter de dik. En dan maai app in Vloert, dan ging de poort naar de kalkpant en dan kwam de poort weer aan. Zij speelde altijd op hetzelfde plak aan, dus die poort weer. Die weer betjongend. En dat we dagen achter waar tot het dwarp begaan te praten van nou, Sjouke Vaderloos en poor, die doet het direct maar wat aan. Nog steeds? Ja. Nou, die doet het nog steeds zo, maar dit zeiden we het net zo bij is. Nee. En toch ze net dat hij hier gewoon bij het dwarp bleef of hoe of zo? Of, als we aan denken? Ja? Nou, ik weet niet. Waar willen we met de vensterbank aan? Ja. Nee, ja. Hè? Nee, al die tuin. Hoe ver zijn het water? Een paar centimeter, hè? Zoals je ziet, je kan niet heel ver kijken. Ik heb zelf nog wel een zaklamp. Dus we gaan gewoon stukjes lopen. Je mag, als je op een gegeven moment denkt, ik wil heel even zelf lopen. Dan mag, maar blijf gewoon eigenlijk wel een beetje in de buurt. Want we willen zeg maar, met z'n allen weer terugkeren. En ik ga dingen vertellen, maar ik ga vooral ook af en toe even lekker stil zijn. Want dan kunnen we echt even ervaren hoe het is om 's nachts gewoon hier te staan.
Je ziet ook wel veel wier. Je ziet er weer die kwalletjes liggen. Ook van het wier. Dit kun je trouwens... zeesla is dit. En eigenlijk al het wier dat je in Nederland vindt, kun je eten. Er zit wat zand in, dus dat is wat minder prettig. Maar het smaakt inderdaad wel lekker. Ja, iets kleins. De Waddenzee is een hele schone zee. Het ziet er grijzig uit, maar dat komt vooral door de bodem. Het is gewoon niet hard zand. Maar als je alle kokkels van de Waddenzee, als je die hun gang zou laten gaan, dan hebben zij binnen 2 weken tijd al het water van het Wad door zich heen gehad. Dus heeft iemand wel eens een rauwe kokkel ook geproefd? In plaats van vongelen. Ja, veel. Het is heel prima te eten. Het is eigenlijk veel lekkerder dan oesters als je ze rauw. Het is heel smaakvol. En welke kleur zou die zijn? Heb je enig idee? Ja, weet je. Dus voor de vogels, bijvoorbeeld de schoolexers, die moeten handigheid krijgen in het openen ervan. En je hebt eigenlijk 2 tactieken die schoolexers gebruiken. Je hebt de zogenaamde hameraars. Die beginnen gewoon met hun snavel te tikken totdat ze een gaatje hebben. En dan slurpen ze het beestje eruit. Maar je hebt ook de wrikkers. En die gaan gewoon bij het scharniertje hier zo zitten wrikken. Totdat het op een gegeven moment open gaat. En het grappige is, op het Wad heb je inmiddels sprake van een kolonie hameraars en een kolonie wrikkers. En het is gewoon dus een kwestie ook van opvoeding. Kijk, ik heb even een sleepje gemaakt met het net. Je ziet hier wat garnalen. Ja. Je kan zijn ogen zien. Oh ja. En daarachter zie je wat zwartigs. Ja. Dat is zijn maag. Okay. Hij heeft zijn maag eigenlijk gelijk achter zijn, bij zijn mond zitten. Het is denk ik om te laten zien dat er dus 's nachts in de donker ik nog van alles is. En daar sta ik net bang voor te wezen. Dat het de nacht er prima is om boeten te wezen. Ik heb jarenlang in Wargel spelen en ging daar jongens heel laat erheen, dat diep in de nacht. En dan viel ik anders geen geld meer. Maar hier zelden zijn niet terug jongen naar boven bij het Wargel is een grote cirkel, maar een grote cirkel over omheen. En een vleem moest ik soms even een takjes in het ruiten. En dan is het luchtje uit en dan weer het kleer en dan ging het Wargel rond leeg, zeg maar. En dan is die kreeg in de trap aan en trouw die banken hoe die grafzerken. En dan kun je nog zo nuchter wezen, maar het is... Maar die nacht erbij en de skinsel door de ruten, dat is net te vergelijken met het beleven oordaai. Dat is zo ontzettend oors. En we staan inderdaad meer, omdat die prikkels boeten minder binnen, best meer op die zelf, of op die angsten, op die instincten misschien wel. Is ook zo wat. Je weet het net, de nacht is vol verrassingen. En de nacht is ook steeds oors. We denken altijd de nacht, nou dat is dus dat het juster is. Maar dat is net zo. Ik bedoel, elke nacht is oors. We zijn hier in Moddergat, een oud vissersdorp. En wij vieren hier de Nacht van de Nacht. En dan doen wij toch verhalen van vroeger over de bijgeloof te vertellen. Boetendiks in het dorp. Toch een mooie route. Voor de spiegel kwam een zwarte doek te heen. Want OW had je in de spiegel de kisten zei, nou in de 2
kisten vanzelf. En dan doe je dat eigenlijk een teken dat er misschien binnenkort nog in kwam te sterven. Ja? Denk erom, je zit, want ze pakken die als je die pakken kent. Denk erom, hè? Die verhalen komen uit het dorp. Vooral de oudere mensen die het nog mensen van vroeger kennen. Dus daar zit je al heel lang in. Daar heb je verhalen van bekend. Er zijn dingen hier gebeurd. Er zijn zaken niet net te verklaren binnen. En zo komen we om deze verhalen om de mensen te praten en te verzamelen. Die ben hier, hè? Denk op de haren inderdaad. Ja, in de haren. Denk erom. Vlieg elkaar niet in de haren. Ho. Maar even hoe een kant gaan ben. Nou, kom maar, Bentjes. Heren, dit is wat. Ja, maar deze banen nou, deze zakje. Nee, deze zakje aan ze wel in. Daar werd nodig een halve fabriekstier. Dat is die vroeger een pleetske. Die hebben een mandje. Die vernamen zo daar naar. Maar s'nachts dan weer warmer. Dan wint al je nuwelen, jachten, loeren en flitsen om een pleets heen. Ze zei ik wel, het is een man familie van de deur alweer. Iedereen hier in Omkreten wie bang voor deze man. Als de meesten naar nest moesten, je weet, dan zochten ze wel een orenroute, hè? Dan gingen ze hier naar Del. Die benauwd wind. Hoe deze man uiteindelijk als in de ene kamer is, dat weet ik niet in. Op de nacht, iedereen de dik opstwarmen, het water brandt en het hier had een mooi wijsje, jongen. Maar de familie die ziet eigenlijk moest een houten poort te zijn. Ja, wat maken we nou met die houten poort dan? Nou zijn er een paar weer wat, die donderen achter de zeedik. Dan dreeuwt er wel maar hij hebt voort. Dus, dat gaan ze dingen. Maar de vloot kan die poort weer omdraaien. Merkwaardig wie dat. Elke keer weer, maar de app gaat er voort, maar de vloot kan er weer om. Heel raar verhaal. Maar het gebeurde wel. En dat geeft weken gewoon. En op laatst werd het verhaal echt bekend in Moddergat. En ze wisten dat. En toen zeiden ze van, heer, hoe kan dat nou? Wat gebeurt er achter dik? Die poort die komt elke keer weer precies hetzelfde plak, komt er weer om. Maar op laatst met Safir, toen we een kuk werden een keer achter de zeedik en die weer ont boordhoutziekje. En de zeger, die houdt een poort erin. Hij zei, ik pak hem uit Wetterwaai en ik neem hem mee. En dat had het in. Hij had hem uit Wetterwaai gepakt. Hij had hem mee om naar huis. Hij had hem stikken zeggen. En wat had er toen in? In de opwekje. In de kachel gegooid. Zo, daar heb ik geen les meer van. En later zei in Moddergat, jongens, je moet net maar om die poorten zitten, want die had ik opbaand. En ik had er een hele jongen lekker warm bij zitten. En dit weer een waar verhaal. Je hebben jongens een petitie ondertekenen om een Dark Sky predicaat voor dit gebied te krijgen. Waarom is? Ja, we willen graag van het hele watergebied een Dark Sky Park formatie. En er zijn een heel soort partijen bij belutsen, zoals de kustgemeenten, provincies, al die natuurpartijen, om dat vaarlijker te krijgen. Eigenlijk moeten we wat meer aandacht voor de nacht hebben, want dat is erg belangrijk voor de natuur. Maar dat is ook belangrijk voor de mensen. En met name die natuur, daar is het dus op dit moment om te doen.
Want die beesten ja, die hebben behoefte aan die tjustenis. Want daar is hun hele leven eigenlijk op afstemd. Ze jaaien bij het tjustenis, maar ze oriënteren ik bijvoorbeeld op de mannen en op het aardmagnetisch veld. En als het voortvalt door onze kunstverlichting, ja, dan raad je ze of gedesoriënteerd of ze vangen minder prooien. Ja, en dat is direct weerom in het aantal beesten ja, en de activiteiten die er plaatsvinden. Het is op een bepaalde manier wel spannend. Hè? Je weet op de een of andere manier dat je... Ja, die plaat, daar kan je wel overlopen. Maar als je dan door de dunne, stilstaande laagjes water moet stappen... als je daar de eerste stap in moet zetten om de eerste rimpelingen teweeg te brengen... dan begint je primaire brein wel even te kraken. Van, is het veilig? Ga ik dit doen? Kan dit? Je doet het, hè? Je loopt met z'n allen gezellig door te kuieren. Maar dat voel je dan toch wel. Ja, dat is mooi. Hij komt nou boven de wolken. Dit. We zijn vaak heel erg bezig om het dan inderdaad in woorden te vangen en te vatten. Maar ook het stuk wat je dan in stilte samen loopt, waarin je dan ook uiteindelijk beide ervaart dat woorden niet gesproken hoeven te worden. Je hoeft het niet uit te leggen, je hoeft niks te zeggen. Omdat ja, uiteindelijk is dan toch een woord een afbreuk aan de stilte bijna. En als je dat dan zo in stilte op zo'n mooie primaire plaats aan het doen bent, dan heb je ook gewoon werkelijk het woord niet nodig, omdat je voelt dat. Je voelt het omdat je daar gewoon samen loopt, omdat je er samen bent, omdat je samen intens geniet. En als je stil genoeg bent, kan je dat ook voelen. Dan is die woordelijke communicatie ook niet nodig. Maar ja, toch neigen we als mensen toch altijd wel heel erg om het mij te vertellen. Hè? Ja, te benoemen.